Dobrze to było. Hallo mensen! Ja, daar zijn we weer met een nieuwe video. En vandaag wel een grappige, Stijn. Ja. Dat duikt hier weg. Maar papa gaat vandaag voor de eerste keer proberen te rijden. Ja. Ik heb altijd een hele hoop kritiek op de kleine man. Ik geef een hele hoop feedback of geef een beetje een naam. Alleen, misschien moet ik dat zelf maar een keer het woord bij de daad doen. Want misschien dat papa dat ook een beetje indimt. Dus we hebben een spulletje ingepakt. En daar gaan vandaag wat vrienden mee. Gaan we rijden in Eersel. Ik ga jullie dadelijk zien. Lekker op de grote baan. Jazeker. Ja, alle spullen zijn inmiddels ingeleid. En we zijn onderweg. Er rijden nog een paar auto's voor ons die ook meegaan. Dus ik ga jullie zo meteen zien in Eersel. Vlakker als de vorige keer. Ja. Vooral die rechtstukken die zijn redelijk goed, hè? Ja. Het is een beetje geregend, dus het is iets minder los ook. Dus daar. Probeer goed, zie je die bocht daar al? Ja. Probeer daar goed aan die binnenkant te blijven. Hier hebben ze een heel walletje ingelegd, zie je daar? Dat spoor. Probeer daar gewoon in te rijden. De vorige keer te rijden over al die sporen heen, toen werd het een beetje moeilijk, snap je? Probeer goed in die sporen te rijden. In die bocht, en dan komt het helemaal goed. Maar ik wil eigenlijk vandaag niet op de jonge baan. Oh, op de kleine baan? Ja. Je mag helemaal zelf eten vandaag. Maar ik vind het eigenlijk wel een beetje spannend op zo'n jonge baan. Ja, maar spannend is niet erg. Dus jij kan het wel. Ik heb nog nooit op zo'n grote jeugdbaan gereden. Nee, het is wel een van de grotere jeugdbanen, denk ik. Ja, in ieder geval in de buurt. Het is wel fijn, hè, dat ze hier drie banen hebben, dat je goed kan kiezen. Ja. En drie best wel behoorlijke banen ook. Maar papa, eigenlijk als jij de grote baan een beetje moeilijk vindt, ga jij dan deze jeugdbaan? Ja, ik weet niet of de papa erop mag. Dat mag wel. Ja? Zelfs piwis mogen daarop. Ja? Als ze dat willen. Ja, maar een piwi gaat hier niet. Daar hebben ze een andere mooie baan voor, toch? Ja, zo'n piwi baan door. Ja. Maar ik denk dat... Papa, waar? Ja, daar ligt ook een stout knikje in. Een stout knikje? Daar ligt een knikje in. Kijk maar. Ja? Nou ja. Nou. Lekker wakker worden dadelijk. Lijkt wel een babybultje. Nou. Dat lijkt toch wel een beetje op een babybult. En er zelfs een pibi overheen kan. Nou, we gaan... naar voren te rijden. Daar staan, ik kan het net niet zien denk ik, maar er staan daar een paar vriendelijke meneeren... op ons te wachten om in te schrijven. Dus dat gaan we even regelen. Gaan we jullie dadelijk zien op de baan. Ja, we hebben in ieder geval van vrienden een mooi pak gekregen. En een paar lazen. Dus we gaan het zien. Ik ga de GoPro erop doen. En dan gaan we kijken of we een paar rondjes kunnen gaan maken. Ik zou zeggen, tot zo.
eerste ronde zit erop. En die sneeuw ging het op zich nog wel. Alleen mijn handen die begonnen echt zeer te doen. Volgens mij heb ik maar 5 rondjes gereden of zo. Kanonnen, valt stiekem toch wel tegen. Ik zal wel opzetten. Ik heb een lekker zweetkopje aan overgehouden. Maar op zich had ik niet klaar. Eén keertje een beetje lullig omgevallen in de bocht, waar ik in de verkeerde versnelling zat. Dat was het eigenlijk. Dus, maar goed, er staat eentje al ongeduldig te wachten door gereden, dus dat gaan we nou doen. De ronde zat er ook weer op. Ik vind het deze jongen wel steeds moeilijker te worden, moet ik zeggen. Dus respect voor die kleine man, die op dezelfde baan rijdt met een klein wieltje. We'll be right back.
proberen, maar ik ging zo langzaam dat ik bijna omviel. Nou, gereden. Nou, het ging steeds beter eigenlijk. Alleen, het begon nou iedere keer te vallen en ik over die zijspan, zeg maar. Beter gaat dan kooi ook niet. Hè? Op een gegeven moment wel. Ja, ik weet niet. Maar ik had... Oh. Balsen eruit gooien, jongen. Maar die... Nou, deze bult, zeg maar. Die eerste. Dan krijg je zo'n beetje een chicane, weet je wel. En dan moet je gas geven. Oh, daar liggen zo'n diepe... Ja, maar ze gas geven. Ja, moet er helemaal los. Ja. Dan vang je iedereen in die klap. Oh, jongens ook. Maar dan word ik een moeilijk bestuur van. Hè? Ja, maar ja. Ik moet komen. Ze geeft er een ja, wat er vaak gebeurt is dat mijn voor- en mijn achterwiel niet in hetzelfde spoor zitten, zeg maar. En dan wordt die lastig, zeg maar. Meer gas geven. Ja. Dan lost het zich op, maar wil je wel dat over dat top? Ja, dat is hem, zeg maar. Het is echt het is mentaal, hoor. Nou, helemaal smol van zijn hand. Die snapt er beter als mij. Hey vriend. Hoe ging het bij jou? Goed. Mooi. Ja, ik merk dat papa ook een beetje mentaal spelletjes, want hij coacht natuurlijk onze tuin ook gewoon. En, wat ik tegen hem vertel is geen onzin. En daar gaat hij er steeds beter mee doen. Dus dat probeer ik zelf ook toe te passen. Alleen tussen het weten en het doen zijn toch twee verschillende dingen. Maar we zijn inmiddels op de jeugdbaan. We gaan even bij ons tuin kijken. Nou, hier moet hij daar de bocht uitkomen. Nou, het zitten we erop vandaag. Moe en voldaan. Onze vriend is inmiddels ook alweer omgekleed. En Stijn, wil je nog iets zeggen tegen de mensen? Nee. Nee? Doei. Alleen maar doei. Ja, papa dus vandaag zelf geprobeerd. 3 keer gereden. De eerste keer was het natuurlijk heel onwennig. De tweede keer al een beetje beter. En de derde keer was de baan veel te zwaar. Dus hoort erbij, zeg maar. Ik ja? De baan was helemaal niks te zwaar. Oh, was de baan niks te zwaar? Het lag allemaal aan papa? Ja. Hey joh, het lag allemaal aan papa, hoor ik dat. We gaan lekker naar huis toe, dan gaan we de spulletjes opruimen, hè, jongen. Nee, dat moet jij doen. Oh. Hey mensen, in ieder geval vast bedankt voor het kijken.